nou wel beter. Ja. Dorela, je moet niet zo zoals ik het doe. Nee, hoe kun je het beste doen? En gewoon springen en dan gewoon springen, maar dan zetten wij een aanloop. En dan precies op het puntje komen. Want Oké. dan haast die balans. Oké. Zo, wie ben je? Ik ben Tineke. Dorela. Bente. En ben je vriendinnetjes? Ja, we winnen, maar ik kon een jakje. Die houden echt altijd van avontuur. Ja? Ja. Ja. Zie ik hier omdat ik wel eens op? Ja. Als we bijvoorbeeld een slid oerheen springen werd net en nat naar wie het is. En als we gewoon er oerheen springen en we invallen, vind ik het net erg. En Tineke en Dorela echt nee. Nee? Nee. Je houden wel van een beetje smarig worden. Ja. Ja. Heel veel juist. Maar laatst wie er een hele grote sleet en dan sprong dus. Dan kwam ik precies op een stukje en mijn hele scoopie weer. Dus dat ging net zo fijn. Dat is net echt een Nederlandse of Friese namen. Nee. Hoe zit dat? Geen idee. Nee? Dorela. Maar, Is dat een Boetelandse namen? Dus een oorloon. maar bij Rami is wel een boetelaars achternaam. Ja. Want zie komt echt uit een oorlog. Nee, mijn vader en mijn moeder. Ja, maar dat is. Je bent geboren in je moederbuik, hè? Ja, dat weet ik. Doop is je geboren, maar die had mem net. Nee. En waar komen die dan bij? Waar gaan jullie vaak op bezoek? In welk land? Kosovo, toch? Ja. Daar komen ze vandaan. Dan ben hij de Beppe en Pakenzek. Maar we hebben echt een oorjonkje, die komt uit Syrië. Ja, Mustafa en Hamza. Hamza kan al heel goed Nederlands, maar Mustafa niet. Die praat ik net zo vol. Hij doet mee met groep 4. En als vriendin zijn, dan heb ik altijd wat geheim, dat net. Ja. Ja. Heb je mijn geheimpjes? Ja. Ja. Heel vol. Mooi om trein? Ja. Ja, echt wel. Wat voor soort geheimpjes ben dat dan? Je wil net vertellen. Geheimkus. Maar weet je het oorzaak? Ik hoef net precies te weten. Maar... Spul.